Ja, mijn ziel dorst naar die Heer, naar die levensbron wanneer zulke zwerft toch in benauwen. God weer zien en klaar aanschouwen. O, mijn ziel, waarom onrustig? En wat buig jij jou en mij? Waarom een godslof onrustig? Als die vijand jou bestrijdt, menigmaal heeft hij jou druk laat verwisselen geluk. Hoop op God en hom weer rustig, en zijn lof zal ik mij verlustig. Maar die Heer zal in mijn leven weer oordag zijn gunst gebied. Ook door donker nacht omgeven, zing ik nog mijn pelgrimslied. Ja, ik lof zingen die nacht, want ik blij die Heer verwacht. Mijn gebed zal